Daniel. Hoi. En dicht veel het de beurt om dit jaar was het een verrassing het vrijheidsvuur te gaan halen in Wageningen. Had ze erom gevraagd of wie jij het zo gaat? Ja, dat was zeker een verrassing. Ik geloof dat ze mij in januari daarvoor hebben gevraagd. De voorzitter van het bestuur van het Bevrijdingsfestival Limburg. Ja. Want je had al een hele reeks kunstwerken gemaakt. Hè? Dat ben je ook voorbij ons geweest een tijdje geleden. En dat Klopt. is een project wat nog steeds loopt, maar ook dat de vrijheid als thema heeft. Was dat ook de reden dat ze jou gevraagd hebben? Ja, zeker. Ja. Nee, ik ben vanaf afgelopen jaar, februari, ben ik er al mee bezig. Dus we zitten nu, gisteren is kunstwerk nummer 7 onthuld. En ja, er is nog eentje te gaan, dat is in augustus, dat is het Indië-Nederland monument. Wat in Roermond ligt en waar je dan ook een speciaal kunstwerk Nou, wat voor ik maakt. niet wist, in Roermond hebben wij de nationale en ik mag de provinciale doen en die is in Heerlen. Oh, Ja, dat Oké. was, dat verrassing. weten veel mensen niet. Nee. nou ja, misschien een Ik- goede ik ook gelegenheid niet. om het zo op de kaart te zetten via jouw kunstwerken, want die staan wel overal in de provincie. Ja, dat klopt. Ja. Dus, Chic. even terug naar Wageningen. Hè. We hebben het op televisie allemaal kunnen zien. Een hele formele bijeenkomst staan vlakbij Hotel de Wereld, waar ooit dat verdrag is getekend. Hoe was dat om het in het echt mee te maken? Want op televisie is het heel plechtig. Hoe is het in het echt? Ja, ten eerste vond ik het een hele eervolle taak om dat voor onze provincie te mogen doen. En het was wel een hele belevenis. We hebben ook het 2 minuten, om 8 uur zijn we ook 2 minuten stil geweest. Ja, dan sta je tussen een paar BN'ers sta je 2 minuten stil te zijn. En sowieso de NOS, dat is gewoon heel strak geregeld. Ja. Maar ook heel goed. Maar ook allemaal van die gedecoreerde veteranen die daarbij staan. Ja, dat was een heel mooi moment, want de burgemeester van Wageningen loopt dan eigenlijk hand in hand met 2 veteranen richting het vuur. En daar krijg je toch wel kippenvel van, dat die mensen toch echt elk jaar toch weer erbij zijn en Had je het eerder dat ze alles... er nog zijn, überhaupt. Ja. Had je het alles eerder op televisie gezien? Wist je wat er ging komen? Nee. Nee, dat dacht Moet ik al. eerlijk zijn. Ja. Ik heb het nog nooit eerder bekeken. Nee. Het begint ook echt pas 's avonds om 11 uur. Dus voor mij was dat een heel nieuw avontuur. Ja. Ik heb natuurlijk wel de uitzending van afgelopen jaar teruggekeken van wat is dan precies die rol van de verschilmaker, van de ambassadeur. Om een beetje in te lezen natuurlijk. Mhm. En wat is dan die rol van ambassadeur? Nou, uiteindelijk de vlam, de fakkel wordt ontstoken door de burgemeester. En ik overhandig de vlam eigenlijk aan de renners. En dat waren de mensen van Erk, Roermond. Ja, die is de Echte Roermondse kerels. Yes. Dat Ja. was het, En die hebben het vuur weer naar Roermond gebracht. En zo eigenlijk ook het idee van vrijheid te verspreiden en zo. Dat is een beetje het verhaal op een hoger niveau. Heeft het jou persoonlijk ook geraakt? Dat je daar met mensen gesproken hebt en dat je daarbij bent geweest? Nogmaals, ik vond dat moment dat inderdaad echt, dat de veteranen er zijn überhaupt, het was sowieso een hele mooie samengestelde avond met allerlei mooie optredens. Dus Er was ook een kleine afwijking, er werd er wat gedemonstreerd daar. Heb je daar nog iets van meegekregen? helemaal niks. Helemaal Ik heb niks. wel een paar leuzen op een paar muren zien staan, maar ik heb daar verder niks van meegekregen, gelukkig. Goed zo. En hoe gaat het nu verder? Hè? Want dat verhaal is nu afgesloten. We hebben nog een heel jaar tot volgend jaar. Wat staat er dan op het programma van onze ambassadeur voor de vrijheid? Mijn taak zit erop. Ik heb gisteren dus, maandag heb ik de vlam dan in Roermond ontvangen. En die heb ik overgedragen aan onze gouverneur en die heeft het vuur ontstoken. Dus eigenlijk daarmee ook het festival geopend. Mooi. En je kunstwerken? Hoeveel? Je hebt er 7 tot nu toe, zeg je, gemaakt? Ja, Ja. maandag was de onthulling van nummer 7. Ja. En wat was de titel daarvan? Hoor je mij? Hoor je mij? Oh, dat is die... nou, we hadden het over demonstranten. Hè? Dit lijkt als een actievoerder met een megafoon die op de wereld staat. Nou, ik vind persoonlijk dit werk wat maandag onthuld is, vind ik toch wel heel veel kracht uitstralen. Want afgelopen jaar
heb ik het meisje eigenlijk weer heel anders vormgegeven. Toen eigenlijk met een uitgestrekte arm was ze eigenlijk hoopvol het wachten op de man die met de vlam de bevrijding zou starten. Maar dit jaar is ze echt opgestaan en heeft ze ook echt een megafoon in de hand en laat ze van zich horen. Ja, het is een actievoerder, denk ik dan. Iemand die, En wat misschien ook leuk is om te vermelden is dat ik heb in samenwerking met het Manifest voor de Vrijheid, dat is eigenlijk in parallel gestart afgelopen jaar met mijn kunstwerk, zijn jongeren aan de slag gegaan uit de hele provincie met de vraag van wat betekent vrijheid voor mij? En eigenlijk, de allermooiste, beste antwoorden, daar hebben ze audio-opnames van gemaakt. En die audio-opnames zijn verwerkt in een grammofoonspeler. En die grammofoonspeler was dan ook het kunstwerk. Ze laten letterlijk de stemmen van de jongeren horen. Ja. En dat heb je natuurlijk beluisterd. Wie zeggen die stemmen? Wat komt eruit naar voren? Ja, respect tonen voor elkaar en jezelf kunnen zijn en je ook laten horen. Ook vooral dat de jongeren willen ook van zich laten horen. En gezien worden. Ja. Gezien en worden. En die teksten en audiofragmenten heb ik al een paar maanden geleden gekregen. Omdat ik daar op basis daarvan iets kon maken. Mag je nog meer maken in dit thema of ga je nog meer maken? De laatste, nummer 8. Dat is in augustus. Ja. Mag je daar al iets over vertellen? Nee. Dat is nog top secret. Nee, ik ben nog bijgekomen van maandag. Dus ik denk wel dat we dat in juni, juli gaan opstarten. Dus, ja. En ben je alvast aan het oriënteren? Want blijkbaar doe je elke keer goed je huiswerk voordat je iets ontwikkelt of bedenkt. Ja, dat vind ik ook heel belangrijk. En hoe doe je dat in dit geval? Dat onderzoeken dat moet nog gestart worden. Maar ik ga ervan uit dat we misschien midden mei, einde mei, dan vindt er weer een briefing plaats. En dan moet ik me er helemaal in gaan storten. Oké. Mooi. Nou, super, bedankt. En leuk om te horen dat je ervan genoten hebt in deze eervolle rol. En dank dat je hier weer over wilt komen vertellen. Graag gedaan. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.